in een lock-in. Oh, de mensen vinden het leuk. Wat doen we als het binnen regent? Zet een emmer onder het gat. Ik heb alleen het idee dat de haardood geblondeerd is. Het is heel pluizig. Mag wel een maskertje in. Maar het bewegen is tof. Wat doen we als het binnen regent? Ik vind wel dat hij dat goed zingt voor geen zangervaring te hebben, hè? Zet een emmer onder het gat. Wat doen we als het binnen regent? Neem een pan of een oliebad. Een olifant? Wat doen we als het binnen regent? Zet een emmer op. Hoe is het aan de overkant? Hebben ze nu al iets laten weten daar, de dames? Nee, ik denk dat ze niet gedrukt hebben nog. Je zit gezellig bij elkaar. Ik heb een idee, tic-tac-toe. Waarom geen regendansje maken? Tic-tac-toe. Nee, het is ook 13 in een dozijn, denk ik. Ja. Maar goed, geef er voordeel van de twijfel. Wat doen we als het binnen regent? Neem Oh, een ik vind- pan of een Het is veel hetzelfde, hè? Ik vind het moeilijk. Tabbelt. Een hele klieke leeftigheid. Wat doen we als het binnen regent? Zet een emmer onder het gat. Zet de muziek lekker luid. Dit mooie lied is lang niet uit. Wat doen we als het binnen regent? Zoveel plezier heb je nooit gehad.